De muziek van Joert, die is uitzocht en onvregen door de leden van Rigolo, de opera, operette en musicalvereniging van De Jouwer en Omkriet. Het wie dreig om elkaar uit te meiden, want er stieren wel 80 liedjes op Hardenlist. Maar vanzelf wel 10 gevarieerd. En daar koek een mooie geerstalling uit meiden uiteindelijk. No Vreed. Ik zei eerst tongetje, maar het is aankomende Vreed. Het is de eerste vaststelling van Don Quixote de la Mancha, ridder van toen en nu van Le Rigolo in het Posthoestheater op het Jereveen. Onder de telefoon Marga van der Veen, zelfs ik lid van het koor. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Mevrouw van der Veen, deze vaststelling is een musierette. Wat is dat correct? De musierette, dat is een nieuwe theatervorm die toch uw artistiek leider Martina Hilarides is betocht. Ja. En zij ontdekte dat een protte operettekoren eigenlijk vergriezen. Ja. En het weer net zo aantrekkelijk meer voor jonge mensen. En dit is eigenlijk, in deze musierette, daar kunnen alle muziekstijlen komen aan bod. Musical, pop, operette, folklore, close harmony. Dus het is ook heel aantrekkelijk voor jonge mensen. Oké. En dat heeft dus ik een hele protte, nieuwe jonge leden opleveren. Dus het wij zitten op 28 en nou op 46. Dus dat werkt wel. Dat het wel werken, ja. Ja. En het is dus sinds maar een compleet nieuwe vorm van een muzikale theatervaststelling. Ja, dat klopt. En het giet altijd door een historische figuur. Ja. En die spelen de hoofdrol en binnen nog een paar hoofdrolspelers bij. En er is ook een verteller die dus de combinatie, de link maakt naar het publiek daar. En die vertelt hoe het in die jaren ging. En hoe al de verhoudingen lijnen in de wereld. Ja. En die link wordt ik een beetje maken naar deze tijd. Oké. En het leuke is ook dat de hele groep op het theater zit. Het is opdeeld in een rationele groep en een gevoelsgroep. Dus de rationele groep, dat zijn de zakenlui. En de gevoelsgroep, dat zijn eigenlijk de eermen. Ja. En daar komt Don Quixote dus voorop. Die vecht in de sjerken en in de adel. Oké, ja, want dat is het verhaal wat je hem van deze vaststelling uitkiest. Het verhaal van Don Quixote. Het is het bekende verhaal van de Spaanse ridder, om zo maar te zeggen. Ja, dat klopt. Ja. Het is echt een historische figuur. Ja. En het gaat hier om een Nederlandse première? Ja, dat klopt. Aha. Helemaal in het Nederlands. Een hele protte Spaanse invloeden. Ja. Er is dus een prachtige flamenco-danseres bij en een flamenco-gitarist. Oké. Ja, het ademt helemaal de Spaanse sfeer uit en leuke ritmes. Het is dus, ja, totdat natuurlijk dat boek van Cervantes, dus literatuur in Spanje. Dus Jawel. een grote Spaanse invloeden. Ja. Hoe groot is deze vaststelling? Hoeveel mensen doen er om mij? Ik ben erbij belutsen. Uw score is 45 en dan we hebben een gastbariton, dat is Hans de Wolf uit Grees, die Ja. speelt de hoofdrol. En dan is Ilona Ali en Pascal Binnenweg, dat zijn de flamenco-danseres en de gitarist, die ben aantrokken. Dus het giet zo ongeveer om 50 mensen. Dat is een groot opzet dus. Ja, het is een hele grote opzet. Het is ook een avondvullend programma. Aha. En dat ken dan ik alleen nog maar in echte theaterzaal, neem ik aan. Dat ken het in Lietse Dwarpshoeskes. Nee, dat ken het. Dat moet echt een beetje gerenommeerde theaters wezen. Want we hebben een prachtig decor, dus dat moet ik allemaal rond te hebben. Ja. En je moet, omdat je allemaal op het toneel bent, rond te hebben om het goed uit te spelen. Ja, want je zijn al, ze zijn alle keer op het toneel, tegelijk. Ja. Aankomende Vreed, 9 november, dan is de première in het Posthoestheater op het Jereveen. Ja, dat klopt. Ben je er wat klaar voor? Wij zijn er klaar voor. Ja? Heel spannend, maar wij zijn er klaar voor. Oefenen, dus het moet allemaal goed komen. Het wordt een prachtige voorstelling. Oké, deze week geen repetities meer? Jong nog. Jong nog? Ja. Oké. En dan is dus inderdaad, zoals ik al zei, aankomende Vreed die première in het Posthoestheater op het Jereveen. Maar je speelt het nog vaker, hè? Ja, wij spelen het op 1 december in Stjenwijk, in de Meente. In de Meente, ja. En op 15 december in de Harmonie in Lauwert. Ja. En op 19 januari volgend jaar in het Nije Theater in Snits. Oké. Nou, En ik wil even, dat vind ik leuk om te vermelden, Heerenveen en Snits ben al uitverkocht. die ben al uitverkocht. Ja, dus als mensen willen, kom op, naar Stjenwijk en naar Lauwert. 1 december Stjenwijk, 15 december Ljouwert, Jereveen en Snits ben al uitverkocht. Nou, dat is op voorhand dus al een succes, mevrouw van der Veen. Nou, dat liep het goed. Ja, tegen Wij dank. hopen dat wij het publiek een hele leuke jongbezorger kennen. Ik rek je er daar zonder meer op. Tegen dank voor de taaljochting. Graag dien. En een soort succes aankomende Vreed bij die première. Ja, dankjewel. In water. Doeg. Ja, doeg.